uit zee. De zeetij leidt dit tot uitzonderlijke waterstanden. Door het feit dat er een stormveld staat vanaf de Noordpool tot onze kust, wordt er heel veel water van daaruit richting onze kust geduwd. En dat is het probleem dat we vrijdag zullen moeten traceren. De golven zullen vrijdag over de pieren met kaketselsbeuken, die worden dan ook afgesloten voor wandelaars. 얘라 아시고 In Antwerpen nemen ze maatregelen, want ook op Bonmaas. Schiphol